Welcome, watermensen. This is voor de Vissen Kreeft Schorpioen. Het is een week waar de geheimen van een weeskal in een corporation institution of thuis come out. Een weeskal en een scorpion had iets gedaan dat was niet boven water. Mensen ook rijk in zich en kom achter en recognize. De rechter komt keihard op een weeskal person. De rechter recognized that a weeskal person gaf some sort of a contractual overeenkomst of data en informatie van een stemboek aan een tweeling. Verdriet voor een scorpionvrouw, omdat de scorpionvrouw moet heel veel geld terugbetalen. Mensen recognize dat deze scorpionvrouw is de moeder van een Leo. En een Leo is nou in financial problemen. Een Leo en een bank of een overheid institution is nou in financial problem. Een scorpion woman is nou gepakt voor de dader. Communicatie die recognize dat een weeskal en een boodschap gedragen documentatie en informatie hebben. Documentatie en informatie krijgen van een weeskal en de rechter komt keihard op een weeskal omdat de rechter recognize dat een contractual overeenkomst voor een stemboekvrouw, een weeskal, hebben het doorgegeven aan iemand en de rechter hebben deze weeskal gepakt, oké? Emotional situatie is hier voor een scorpionvrouw. En een scorpionvrouw, dat is de moeder van een Leo, moet heel veel geld even gaan terugbetalen. En mensen recognize dat deze scorpionvrouw en haar kind was niet goed bezig, oké? Mensen krijgen in zich dat een tweeling had gelegen en bedrikker, omdat de contractual overeenkomst dat een tweeling heeft is niet voor ze, maar het is die informatie en data van een stemboek dat de boodschap heeft aan de tweeling gegeven. Mensen in de corporation institution recognize dat er was heel veel leugens over heel veel geld. Mensen recognize dat een tweeling person en een weeskal en een scorpion manipulated de situatie en have accumulate heel veel geld om de volste benodigdheid. Een corporation institution komt keihard op een kreeft en zijn family. A corporation institution recognized that a Crave and his family was niet goed bezig. In the house, a Scorpion besloot om te gaan reizen of gaan immigreren, omdat a Scorpion recognized dat een situatie komt nooit meer goed na iets wat is gebeurd en wat ze is nou in some sort of a problematic situatie met geld. Conflicts is nou tot een eind gekomen omdat vismensen recognize what was on the hand. Vismensen now put the puzzle in elkaar en krijg inzicht over een oneerlijk spelletje. Dus nou, a bank financial institution komt keihard op een weeskal en een scorpion. Mensen recognize dat een weeskal en een scorpion manipuleer some sort of a contractual overeenkomst of a stembook person en gaf het aan een tweeling en een boodschatter. Een scorpion vrouw is nou maakt ze zorgen. Een scorpion vrouw en een ram dat had iets gedaan in de verleden maakt ze zorgen. Een scorpion vrouw en een tweeling moet heel veel geld even teruggeven. Nou, as you recognize is dat jullie scorpion en een tweeling hebben iets gedaan of jullie wat met mensen, een tweeling hebben heel veel geld genomen wat is niet van zo. En mensen gaan nou recognize, al deze tweeling hebben de geld gekregen is dat een weeskal access een contractual overeenkomst van een stemboek en gaf het aan een tweeling en zodra een tweeling heel veel geld had gekregen. Mensen in een corporation institution, wat man mensen gaan nou recognize de leugens van een weeskal in een corporation institution. En hoe een weeskal manipuleert communicatie en documentatie. En die gaat deze weeskal pakken. Verdriet omdat het geheim van de weeskal en de maak is nou over. En wat men mensen nou krijgen inzicht en recognize dat een contractual overeenkomst is niet voor een tweeling, maar het is voor is a copy of a stemboek documentatie en informatie. A corporation institution beëindigt some sort of a situatie voor een buitenlandse kreeft. En nou, een kreeft nou is op zoek naar ergens anders te gaan, omdat een kreeft is nou gepakt. Deze kreeft recognized, daar is geen nieuwe start voor mij. Nou, want deze kreeft is nou gepakt.
Schorpioen zit te gaan reizen. Schorpioen wil een situatie met een ram even achter de rug, even later. Schorpioen recognized dat de ram was niet goed bezig. Schorpioen is nou van op de hoogte en krijgt inzicht en recognize wat speelt. Heel veel van jullie behind some sort of a conflict omdat de mensen, watermensen nou recognize dat een ram en een kreef had iets gedaan dat was niet door de bocht. Een touw moment voor een kreef. Omdat een kreef en een weeskol samen met een schorpioen manipuleren een situatie en access some sort of a contractual overeenkomst en krijgt geld hiervan, heel veel geld. En die nou is op zoek naar waar het geld is. Mensen nou recognize dat een Scorpion vrouw is een Scorpion vrouw is nou en haar kind is nou in heel veel problemen. Deze Scorpion vrouw en haar kind samen met een tweelingvrouw en een boodschappenvrouw. Een problematische situatie. Heel veel van jullie watermensen is zeer emotional over een situatie dat de rammen hebben jullie ingebracht. De rechten komt keihard en soms soort van blok wordt geplaatst en soms soort van contractual overeenkomst. Zodra jullie watermensen krijgen geld niet of die gaat blokkeren in trading. Mensen nou krijgen inzicht en recognize heel veel geld wat een tweeling heeft gekregen van een corporation institution moeten terug gaan betalen. In de huis van family problematic situatie, a corporation institution and some sort of issue that a crave family have creëerd. Dan mensen krijgen inzicht en recognize hoe heel veel geld, hoe Leo het manipuleren een situatie en krijgt heel veel geld. De geheim van Leo en geld, hoe Leo geld verdient. Dan we zien de situatie waar mensen nou krijgen inzicht dat een weeskal helpen maag om some sort of a contract te geven aan maag en een tweeling. Dus een weeskal is degene dat gaf aan maag some sort of a contract en dus maag gaf het aan een tweeling. En zodra die kunnen best wel veel geld krijgen. Verdriet is hier met een relatie, huwelijk, verdriet. En de rechter gaat echt een Scorpion en een weeskal pakken voor wat ze hebben gedaan. In de huis, heel veel van jullie is op zoek naar een nieuwe baan, een nieuwe huis. Heel veel van jullie wil gaan relocate of gaan reizen of vakantie te boeken. Mensen dan recognize dat de boodschappen en de tweeling, boodschappen en de tweeling was echt niet goed bezig. De boodschappen en de tweeling had soms soort van geheim houden over heel veel geld en de tweeling moet nou heel veel geld gaan terugbetalen. Mensen nou recognize dat iemand aanwezig heeft access de contractual overeenkomst van een stemboek en gaf het aan meerdere mensen en mensen nou recognize wat deze persoon heeft gedaan. En watermensen recognize dat een tweeling heeft gelegen en bedrikker. En watermensen recognize dat een tweeling gedragen documentatie en informatie van een stemboekpersoon. Een eind naar de conflict. En een eind naar de conflict van wekens door mensen recognize de logens en deceptiveness van een devastated situatie dat was creëerd. En mensen nou krijgen inzicht omdat een huge tower moment komt op. For jullie watermensen met some sort of a conflicts, especially crave mensen in a corporation institution, have a problematic situatie voor crave mensen. Oké, en heel veel van jullie crave en Scorpion have the scales and problems that was in a corporation institution eindkomen omdat jullie vismensen gaan besluiten om een eind te brengen naar some sort of a chaos. Namaste, tot volgende week.